Voor mij persoonlijk leef ik uit principe in een kraakpand. Omdat ik vind dat leegstand niet kan. Dat is wettelijk gezien ook zo, maar in praktijk gebeurt er eigenlijk nooit iets aan leegstand. En daarom doen wij er zelf iets aan eigenlijk. Wij willen gewoon laten zien dat je met leegstand ook andere opvullingen kan geven. Dat is nu meer wat we hier willen neerzetten, zeg maar. Mogen jullie zomaar een pand kraken? Er zijn wetten die met elkaar verstrengeld zijn daarover. Er is natuurlijk de anti-kraakwet, maar er zijn wetten die boven de anti-kraakwet gaan. En nou ja, als dat besproken moet worden, dan doen we dat in de rechtszaal. Is noodzakelijk? Ja, het is onze woonruimte. We hebben anders niks. Hebben jullie gas, water en elektra? Ja, Hoe hebben jullie dat voor elkaar gekregen? nou dat zijn allemaal creatieve vormen. Regenwater opvangen om de wc door te spoelen. Accu's om stroom te hebben. En een gasfles om mee te koken. En wat heb je nog meer? Oh ja, drinkwater gewoon in jerrycans. Is het niet hartstikke koud in de winter? Het is verschrikkelijk koud, maar daarvoor hebben we dan de Jeutel 606. Dat is een mooi dingetje. Ja, je moet bedenken, als het hier boven de 16 graden uitkomt, dan zijn wij al dolgelukkig. Hoe kijken andere mensen tegen jullie aan? Enerzijds heb je mensen die ons steunen en nou ja, ik zie er nogal specifiek uit, zullen we zo maar zeggen. En daar krijg ik heel veel opmerkingen van en dat gaat eigenlijk tussen van, goh, wat heb je mooi haar en wat is het leuk en wat zijn jullie goed bezig en mooie initiatieven, zeker met de weggeefwinkel. Dan is het heel positief. En er zijn ook een hele hoop mensen die heel hard schreeuwen dat we werk moeten gaan zoeken. Voornamelijk, ja. Ja, kijk, ik kan ermee leven. Want het is mijn eigen keuze geweest. Kijk, uiteindelijk is het gewoon van, ja, je wil het gewoon. En je wil gewoon ergens naartoe. En je kunt bij je ouders zitten, maar je wilt natuurlijk ook iets voor jezelf doen. En dat is het nou eenmaal. Je wil gewoon ook als mens verder gaan. Want bij je ouders zitten, daar word je ook niet beter van. Daar groei je ook niet van als mens. Zien jullie zelf als een cultuur op zich? Ik denk dat er een cultuur omheen zit. Nogmaals, ik spreek alleen voor mezelf, dus niet voor iedereen. Er zit een cultuur omheen, er hoort een cultuur bij, omdat je alles creatief moet doen. Dus er zit zeker een hele creatieve cultuur achter. Ook nou ja, een aantal panden hier in de stad zijn echt gewoon behouden gebleven door het kraken vroeger. En dat is nog steeds ons doel en dat draagt ook bij aan de cultuur. Dus ja, dat wel.